Dag dames en heren, wat een warmte hebben we vandaag gehad. In heel Nederland zijn temperaturen van meer dan 30 graden gemeten. Zo'n 31, 32 graden op de Wadden en lokaal bijna 40 graden in het zuiden van het land. Hij is nergens bereikt en ik denk dat het ook niet meer gaat gebeuren hoor. De hoogste temperaturen van 39 graden in het zuiden van Limburg bij Maastricht. En ook een 39er bij Westdorpen in Zeeuws-Vlaanderen. Die staat niet op de kaart, maar dat is daar wel gemeten. En verder in een heel groot deel van het land 37, 38ers. Nou, vanavond gaat het maar heel langzaam afkoelen. Daarbij blijft het nog lange tijd zonnig. En vannacht, ja, toch wel een hele warme nacht hoor. Temperaturen van 20 tot 22 graden in het zuiden en met name in stedelijke gebieden nog een paar graden hoger dan dat. En de wind komt nog steeds uit het zuidoosten, is meest matig van kracht. Morgenochtend verloopt nog vrij zonnig, zeker in de oostelijke helft van het land. Maar geleidelijk aan zien we vanuit het zuidwesten wat meer bewolking naderen. Later kunnen in het zuiden enkele onweersbuien ontstaan en die trekken morgenavond vervolgens met name over de zuidoostelijke helft van het land. En lokaal kan daar best veel regen uitvallen en er is ook kans op hagel. Voor die buien uit wordt het nog tropisch warm in het oosten met 30 tot 32 graden. De kustgebieden zijn al een stuk koeler met een zuidwestenwind. Daar wordt het niet veel warmer, meer dan zo'n 25 graden. Nou, de dagen daarna verlopen relatief koel voor de tijd van het jaar. Zowel donderdag als vrijdag temperaturen van 22 graden. In het binnenland mogelijk nog iets hoger dan dat. Nou, vooral donderdag is wel een dag om in de gaten te houden. Want met name in het oosten van het land zou er in de ochtend, eerste deel van de middag, best veel regen kunnen vallen. Maar dat is nog wel een beetje onzeker. De dagen daarna overwegend droog, geregeld ruimte voor de zon. Ja, en vanaf het weekend gaat die temperatuur toch weer omhoog. Naar zomerse waarde en in het zuiden van het land, zondag, maar ook maandag, toch weer kans op tropische temperaturen van rond of misschien wel boven de 30 graden. Ik wens u nog een mooie avond.